dit op die eerste plek, Maurice Carlsen. Tweede, Brendan van den Berg. Derde, Kayla Joy Pretorius. Vierde, Daniel Boerman. Vijfde, Edward Tafel. Samen met op die vijfde plek is Angelique Swart. Zevende, Willow Pretorius. Achtste, Megan Taylor. Negende, Janine van der Wal. Tiende plek, Tegan Vloer. Ik kan lekker aan de kant.